dat was echt een obsessie. Die moest en die zal ik hebben. Wees niet bang. Ik ga niet mijn kleren uittrekken om te douchen. Ja, er groeit een soort oerwoud hier in mijn tuin. Vandaag gaan de gordijnen open bij Don de Jong. De jonge YouTuber is super populair met wel ruim 1 miljoen abonnees die zijn dagelijkse vlogs verslinden. Wat je misschien nog niet wist, is dat hij het niet kan laten om oneindig veel woordgrappen te maken, Dumb and Dumber zijn favoriete film is en vroeger dacht timmerman te willen worden, waar hij zelfs een opleiding voor heeft gedaan. Goedemorgen, ik kom eraan hoor. Hallo en welkom. Hey Don, mogen we binnenkomen? Entree kost 5 euro. Doen we het voor. Kom verder. Nou, ik neem jullie gelijk mee naar mijn keuken, waar ik een groot gedeelte van de dag eigenlijk altijd wel te vinden ben. Ja, mooie keuken. Ben je zo'n goede chef? Nou, een keuken is eigenlijk om te koken, maar bij mij is het meer eigenlijk een soort grote chillplek. Ik heb hier 5 mooie krukken staan. Ik heb hier de koelkast, koffiezetapparaat, oven. Alles zit erin verwerkt wat je nodig moet hebben. Bijvoorbeeld dit is best wel uniek, dit zie je niet heel vaak. Het is een ijsblokjesmachine. Het staat nu uit. Ik geloof dat hij 420 ijslontjes kan maken in totaal. Dus als je een feestje geeft, hebben mensen genoeg ijs. Nou, niet alleen in de keuken wordt natuurlijk gechilled. Ook op een andere plek in mijn huis. En dan moeten we deze kant op gaan. Wacht even hoor. Wat is dit? Een camerasysteem? Dit is een mooi camerasysteem, ja. Ik heb auto's in de garage en natuurlijk camera gear en computers hier. Dat voelt gewoon veiliger en voor mezelf. Dus het is lekker overzichtelijk. En toen jullie net aankwamen, kon ik ook zien terwijl ik in de keuken zat dat jullie aankwamen. Dus dat is helemaal top. We zijn benieuwd naar de rest. Ga je ons voor? Ja, nou, we zullen beginnen met de eettafel. Deze heb ik eigenlijk pas heel kort. Hele mooie op handgemaakte eettafel met leren stoeltjes. 2 verschillende kleuren, soort bruin en groen voor een beetje afwisseling. En zoals je ziet past dat ook best wel mooi bij de gordijnen. Die ik ook hier heb hangen. Voel heel lekker aan. Nu we hier toch staan, die tuin. Is dit je volgende project? Nou, dat wordt wel meer dan een project, denk ik. Ja, er groeit een soort oerwoud hier in mijn tuin. En ik heb een hele mooie privacywand gecreëerd op het moment. Als je aan de overkant staat, kon je naar binnen kijken, nu dus niet meer. En dat heb ik te danken aan al mijn bierkratjes. Eerst stonden die bierkratjes, dan kunnen we gelijk naar dit gedeelte van mijn huis gaan. Stonden daar voor het raam. Want ik heb hier een prachtige tv hangen, maar ik heb een tuin op het zuiden, dus de hele dag staat de zon erop te branden. Het is nu bewolkt buiten, dus valt het wel mee. Maar dan kan ik gewoon lekker dit doen nu. Eerst blokkeerde ik allemaal met bierkratten het licht. Die heb ik nu weg kunnen halen, nu heb ik prachtige... Kijk eens even, jaloezietjes. En dan kan ik hier lekker chillen, die ook dicht, die dicht. En dan kan je heerlijk film kijken op een heerlijke bank in deze chillhoek. Ben je hier dan veel met vrienden te vinden? Ja. Ja, daarom heb ik ook gekozen voor een hele unieke salontafel. Zodat die niet kapot gaat, want iedereen zijn biertje erop zet. Nee, die is gewoon nog niet binnen. Dus echt, het past helemaal niet als je de rest van mijn huis ziet. Maar ja, weet je, het werkt nu toe. Gewoon geduld hebben op mijn salontafel, duurt een beetje lang. 22 jaar en nu al een succesvolle carrière. Had je ooit gedacht dat je het zo ver zou schoppen? Nee. Ik had altijd wel geloofd dat ik het ver zou schoppen, omdat je wel op een bepaalde manier jezelf moet geloven. Maar op dit punt had ik niet verwacht. Nu ben ik best wel serieus en geef ik jullie gewoon een mooie rondleiding, maar ik kan ook best wel gek zijn. En dat is de reden dat heel veel mensen kijken elke dag naar mijn vlogs. En ja, ik ben gewoon door blijven gaan. Goede tijden, slechte tijden, altijd door blijven gaan. En waar ik eerlijk over kan zijn naar mijn kijkers, dat probeer ik te zijn. Ik film gewoon mijn dag, mijn gekkigheid. En de ene dag super gek, de andere dag wat minder. En ik had eigenlijk nooit verwacht door als mijn debiel te gedragen dat ik het zo ver zou maken. Maar ja, het blijft gewoon entertainment en superleuk dat mensen me dan kunnen waarderen om wie ik ben eigenlijk. Ik wil jullie ook nog meenemen naar boven, maar voordat we naar boven gaan, wil ik het eigenlijk ook nog even hebben over de muur. Want dit zie je niet heel vaak, het bestaat ook nog niet heel lang. De meeste mensen die binnenkomen, dat dachten jullie ook net, de mensen van Veneta, die dachten dat dit een soort stuk was. Maar dit is gewoon behang. Dit is ook akoestisch, dus het dempt ook geluid. Het is gewoon schuim. Als je dan de tv ook aanzet, er zit ambient light in. Dan gaat dat gekleurde licht helemaal over die patronen. Super vet. Geeft echt een leuke tint aan mijn huis. Niet iedereen vindt het even mooi, maar ik ben echt super blij mee. Nou, in ieder geval, laten we naar boven gaan. Nou, welkom op de bovenverdieping. Dankjewel. Maar wat heb je eigenlijk aan je voeten? Je bedoelt mijn sokken? Nee, je weet best wat ik bedoel. Nou, sommige mensen die kiezen ervoor om sloffen sigaretten te kopen. Ik kies sloffen voor mijn voetjes. Lekker warm. Lijkt wel of ik in Siberië woon. Nou, in ieder geval laten we naar de slaapkamer gaan. Hier ben ik sowieso elke dag te vinden. Elke nacht eigenlijk.
In mijn slaapkamer. Ik ben van nature eigenlijk een hele goede slaper. Ik slaap ook ontzettend vast. Altijd op school of op waar ik ook was, was het altijd van... Heb je de onweer gehoord vannacht? Nope. Ik heb niks gehoord. Het enige wat ik gehoord en gezien heb, is de binnenkant van mijn ogen. En dat heeft ook te maken met dat ik prachtige, verduisterende gordijnen heb. Dus nu staan de jaloezie nog niet eens dicht, maar moet je kijken hoe donker dat wordt. En dan doe ik deze zo lekker over elkaar en dan is het echt super donker. Dus als je dan deze uitdoet, maar je ziet toch gelijk hoeveel donker het wordt. We hebben nu nog even licht nodig. Oeh. In dit mooie bedje slaap ik dan. En als ik dan wat aan moet trekken, dan is dit eigenlijk mijn kledingkast. Dus die kan je hartstikke mooi zo open doen met soft close. Ledstrips erin. Hij is eigenlijk veel te groot voor mij, de kledingkast. Want ik heb echt 5 shirtjes, 5 broekjes die ik altijd draag. Genoeg plek om nog meer kleding te hangen. Dus eigenlijk nog even wat kleding bestellen. Nou, ik hoop dat jullie mij een beetje chill kunnen aanhoren allemaal en zo. Dat ik jullie niet op de kast jaag. Maar laten we doorgaan met de rondleiding. De badkamer. Nou, wees niet bang. Ik ga niet mijn kleren uittrekken om te douchen. Ik ga gewoon laten zien aan jullie hoe mijn badkamer eruit ziet. Eigenlijk alles is met een leuke verlichting gedaan. Dus je hebt hier een lichtgevende spiegel. Nou, je hebt hier smoky glas. Kan je lekker douchen hier. Mooi badje, alles erop en eraan. En vooral heel belangrijk, als je vaak naakt bent in een badkamer. Prachtige jaloezieën die dicht kunnen. Dat is wel de bedoeling natuurlijk. Zit je vaak in bad of ben je meer een doucher? Ik ben een doucher, want om heel eerlijk te zijn, ik woon hier nu een half jaar of zo. Ik heb nog nooit in bad gezeten. Ik heb nog nooit die kraan aangezet en het bad gevuld. Er liggen ook badbommen, maar die zijn eigenlijk voor de sier, want die zijn nog nooit gebruikt. Die zitten ook gewoon nog in plastic. Dat zou ik eigenlijk echt eens moeten doen. Alleen ja, heb ik bijna nooit tijd voor of het geduld voor ook, vooral. Dus vandaar. Ja, nou, dan hebben we alles wel gezien hier. Alleen één ding nog niet. Of eigenlijk twee. Mogen we nog heel even in de garage kijken? Tuurlijk mag dat. Laten we naar de garage gaan. We gaan wel even via buiten, want dan kan je ze net even wat makkelijker zien. Kijk eens even. Dit zijn mijn auto's en vooral de linker, dat is echt, ja, rechts ook, hobby. Dat was echt een obsessie. Die moest en die zal ik hebben. Daar heb ik echt alles voor gedaan. Een jongensdroom die uitkwam? Dit was een absolute jongensdroom die uitkwam. Ik weet nog wel dat ik hem op ging halen, dat ik echt helder als een klein kind. Ja, het slaat nergens op. Het zijn in principe gewoon spullen en daar ben ik niet heel gevoelig voor. Behalve als het gaat om auto's. Dat is gewoon echt hobby, passie, de rijbeleving, het geluid. Elke keer als ik eruit stap ben ik helemaal overprikkeld. Dus ik heb hem bijna nu een jaar, maar het gaat nooit wennen, het gaat nooit vervelen. En het is elke keer gewoon weer een superbeleving eigenlijk om mee te rijden en om mee op pad te gaan. En altijd leuke reacties. En met welke auto rij je nou het meest? Ik rijd het meest met de Audi eigenlijk. Want dat is net even wat handiger met spullen meenemen, vrienden meenemen. Die is net wat praktischer gewoon. En dan ben ik niet helemaal overprikkeld als ik de auto uitkom. Het is net even wat meer gewoon een daily. Dus vandaar ook dat die Audi erbij is. Het liefst zou ik daar elke dag rijden, maar het wordt te gek. Nou, ik denk dat jullie het meeste wel gezien hebben nu van mijn huis. Dus heel erg bedankt voor het langskomen. Ik heb het nog druk genoeg. Ik ga lekker op mijn sloffen achter mijn bureau zitten en editen. Want ik heb het druk vandaag. Bedankt voor het langskomen. Groetjes. Doei doei. Doei. Ben jij benieuwd naar de raamdecoratie van Don? Ga naar de beschrijving onder deze video en laat je inspireren.